bij het programma Gewest Friesland. Dat eerder gelukkig werd, zat een heel soort mensen u zal vregen in de oude periode. Wanneer komt het weer? Joort beginnen we er weer mee. En dus zitten we in de keuken van Johan van der Zee, want dat is de man die tussen 68 en 2004 bij Van Gewest dat Gewest wie. En we litten dus historische opnamen die het al je maken binnen in die periode. Johan van der Zee, we beginnen in 1968, want dat is in die beginperiode. Ja. Operatie Vers. Ja. Wat die Operatie Vers? Nou, daar begonnen we mee. Het betocht van alles om een onderwerp heen. Het ging eigenlijk om de prijswinners van de Reli Jorritsma-prijs. Dus alle mensen die een prijs wonnen bij de Reli Jorritsma-prijs, niet in Mantgem op het gemeentehuis Utrecht waar, die hebben we filmen, die hebben we gedicht dat ze maar wonen voorlezen lieten en dat hebben we op allerhande mogelijke manieren hebben we dat inkleid en we zijn begonnen. Want een van de gedichten stier ik op Operatie Vers. Dat is een gedicht van Tini Mulder, volgens mij. Een Twanderke en een Lietse Kroos. We zullen het direct wel. Ja, dus het begint en het eindigt met Operatie Vers. Ja, maar Operatie Vers, je belt een nummer en je krijgt een gedicht. Ja, je kon een nummer bij die. En er waren zelfs 2 nummers, een nummer voor Friese gedichten, de volgorde moet wel even goed wezen, en een nummer voor Nederlandstalige gedichten. En het had een heel schot dat door. Laten we maar eens even omgaan naar Operatie Vers in 1968. Wanneer u het telefoonnummer 05100, dat is het kengetal van Leeuwarden, 313 draait, dan krijgt u het volgende. Operatie Vers, Nederlandse lijn. Pier van Dijk zegt... Hoera, het is mooi weer. De zon schijnt. Ik ga naar het strand. Je hoort de zee, maar je ziet de zee bijna niet. De Operatie Vers, opgezet door enige jonge Friese dichters, biedt nog een tweede mogelijkheid. Deze keer een Fries gedicht, gelezen door Tini Mulder. Een champot met een twanderke en een kraaltje kroos is voor de zieke de mar van Genève, de Giele Zee. De dichter bezieket de mar van Genève, de Giele Zee, handvast te jitten in een champot met een twanderke en een kraaltje kroos. Tini Mulder is behalve schrijfster van poëzie en proza ook redactrice van het literair kwartier van de regionale omroep Noord en Oost. Ze heeft daarom een goed overzicht over de Friese dichtkunst. Mevrouw, hoeveel mensen schrijven er op het ogenblik gedicht in het Fries? Ik dacht dat het er een 20 waren. Niet dat ze nou allemaal even regelmatig publiceren, maar er zijn altijd wel een stuk of 10, 12 die wel regelmatig publiceren. Bijvoorbeeld in het literair tijdschrift De Tjenne of in het Maandblad De Striekel. Kunt u het werk van deze mensen karakteriseren? Nou, dat is erg moeilijk, want ze volgen natuurlijk wel zo ongeveer de tendensen die er ook in Nederland en in het buitenland op het ogenblik in de poëzie bestaan. Dus heel grofweg gezegd, niet zozeer, nou moet ik een meesterwerk schrijven dat in een bundel komt en de jaren moet verduren, maar meer poëzie van het ogenblik, dat ook vlot geconsumeerd kan worden. Ieder jaar wordt in Mantrum de literaire Reli Jorritsma-prijs uitgereikt. De winnaars van de poëzieprijzen lezen nu hun gedicht. Mijn zerfpeers Famke sleept al lang. Mijn Famke uit het merken van de Lucifers. De kliester op haar lippen slacht goenacht. Ja, ziek hel het onder haar boeskes. Sjoch, haar vingers ben zo smel. Ze had het hier van lange nachten, mijn zerfpeers Famke. Mijn Famke van zerfpeers had waak zijn eigen als ze sliept. Ljoch tikt on haar uit altieten. Els plomke blaast ze voort. Moas stiet haar door al iepen. Dreeuw nou de nacht maar uit, mijn zerfpeers Famke. Morgen striekst om mijn zwevelstokjes. What is this thing called love? Wie de namen van een song,
Doet wij zat 20 wien. Zonder erg hebben we dat zongen en daarop om raak improviseren. Op een piano en in stegen en portieken. Ik voel nog ook de tekst waarom en tocht. Wat hebben wij doen wat zongen. Een vergunning, CCO? Ja, voor de dagsgoten. En als het dan tjuster wordt, dat is het al. En als het dan koud wordt, dat is het al. Een vergunning, CCO? Ja, voor een liederke. En als er dan een trien breekt, dan stap ik over die ene heen. En als er dan 2 trien breken, dan stap ik over die 2 heen. En als er dan 3 trien breken, dan stap ik enzovoort heen. Een vergunning, CCO? Ja, voor een liederke naar de zinnen. Vette koppen in de kranten, 30 deren te danang. 30 wachtjend op goe kunden, die het aan het huis daar brengen, zeel dat ze bratten als bijen, vliegen als vogels om het veilige nest. Stil deze ja erhinnen, en boppoe schreeuwen meusters met helsklawaai en lang van bloed vergeten. Liekwols, ja jaren niet en niet. En langden al zo lang om dagen neer te jaren, de roppigen. Haar maaitijd bloeit alleen nog in die eeuwige nacht. 30 keer de eerste en is wel vaak wat leeuwen. En als ik nog langer sjuch uitzicht lezen dream, het wekkerskriljen brek. Kom, plaatsje we de kranten om. Bij nou en bij dan wordt weer een magische cirkel room. Een meeske keert haar stof waarom. Lichaam en hoeder vallen geer. Zat door de libbenden, ek de hannen en zwijen of leugenje. O, de meesken bij het leedvolk binnen bleek. Ja, wat wil je? 3 keer het haaf om. Ek de libbenden keren weer om. Van goed houden en dragen krijg je ja een zwierte 8. Het wie een goed meeske, het wie een mooie deerde. Alles gaat voorbij. Enkel het lispeljen van Rijnwetter tussen de keizels. De deerden zwijen. De vrouw leidt haren koud. Wat zijn reportage in 1968 duidelijk maakt, het is dat het onderdeel Friese cultuur is van Jim onttrekkelijk. Hè? Ja. Jim extra ten opzichte van alle oorlijke westen. Ja, dat denk ik wel. Maar de taal direct, hè, het feit dat ik in 1968 beneden ben als redacteur in Friesland, dat zei al wat. Hè, want dan was je eerst een redacteur van het Noorden. Ja. En die wennen dan uiteraard in Greens. Tuurlijk, ja. Deze in Noorden is Greens. In Drenthe, maar, ja. Maar toen zeiden ze, ja, er moet in Friesland toch een aparte redacteur komen. Ja. En nou, die moest in elk geval ik mijn cultuurband houden. En mijn de Friese taal en mijn gedichten, dat speelt mij echt belangrijk. Ik zit door hier te worden. Ja, ik zit er wel bij mij. Ja. Wie een derde, de onderwerpen wat makkelijker te vinden? Nee, dat wil ik net zeggen. Ik zocht ter wel een beetje om dat soort onderwerpen. En die winnen wel. Okay. Nou, een van die onderwerpen, daar gaan we even heen. Het werd in 19 uitgestuurd, want in 2000 wacht het u Simmer 2000. Ja. Dat is een geweldige... ja. En dan hel je hem een stunt uit, dat is net leeuwen, want er zit er een vrouw in Amerika... en die wordt door Charlotte Groenhuizen, die ik een van de meesten die in december 2000 weer omkomt naar de jouwer, die wordt daar interviewd en terug Charlotte Groenhuizen. Ja, ik ga zocht naar iemand die in de buurt van Washington wonen, want hij woont Charlotte Groenhuizen woont echt in de buurt van Washington. Ja. Dus op de listen zocht naar iemand die daar in de buurt wonen en hem vregen. Was dat doen? En dat wilden maar alle graag dat doen. We hadden hem net voor de betaling, dat wie helemaal kleren. Dus, dat maakt het dus daar een unieke reportage. De voorbode van Simmer 2000. Internet, de ontmoetingsplaats van mensen van nu. Simmer 2000 is een Friese site.
Alle Friesen, waar ook ter wereld, worden uitgenodigd om in de zomer van het jaar 2000 naar hun vaderland te komen. En als je in het gastenboek kijkt, dan zie je dat er al een heleboel Friesen inderdaad zullen komen. Zoals Charles Groenhuizen. Hij zegt, ben als jouster in 2000 graag van de partij. En hier eentje verder, Geertje Stoelwinder. Komt oorspronkelijk uit Gorredijk en woont nu in de buurt van Washington. We vroegen collega Charles Groenhuizen om Geertje in de Verenigde Staten op te zoeken. Jij woont zelf, Geertje, en buiten Washington. We zijn nu in Washington zelf, bij het Witte Huis. Vind je het leuk om naar de stad zelf te gaan? Ja, ik vind het heel erg leuk om naar de stad toe te gaan. De museums te bezoeken en de openbare gebouwen. En Washington Monument, Capitol. En het Witte Huis natuurlijk. Wat voor mij, toen ik nog in Nederland woonde en nooit gedacht had dat ik nog eens een keer in Washington terecht zou komen. Voel je ook Amerikanen heel klein beetje? Nee, ik voel me toch nog Fries en Nederlands. Maar waar zaten dit dan? Oh, zo, ja, precies, ja. Nee, wij gaan op draaien, hè? Oh ja? Ze bijna aan de orenkant van de straat. Zijn we op de orenkant van de straat. Ja. Komt ze nog wel eens? Ze komt hier elke 2 jaar, als zij in Nederland is, dan komt ze hier stevast aan dat het nog nooit 1 keer mist net. Dat houdt zij altijd aan. Ze ziet het altijd wel een gatje dat ze dus hier even heen kan. Als ik uit het vliegtuig stap op Schiphol, dan heb ik al wat het gevoel, ik ben thuis. En dan kom ik in Friesland, dan ben ik helemaal thuis. En Friesland, daar wonen mijn vrienden. En ik heb nog zoveel vrienden waar ik contact mee heb. Schoolvrienden, buren en kennissen die in mijn plaats hebben gewoond. Ja, ze is hier altijd wel welkom, ja. En dat zou zij ik prachtig vinden. Je zou maar eens even om een kopje koffie komen of zij het. Ja, dat is haar leven. Zij mist dat leven daar. Maar ik denk dus dat stukje leven wat zij hier achterlaten heeft. En dat vindt ze dan net waarom, maar ik ben bang dat hier ik aas net waarom vinden zal. Ik ben dan geboren in wat vroeger Korteswaag was, nu Gorredijk. Maar hoofdzakelijk Gorredijk was de Korteswaag, dan was de plaats waar ik mijn jeugd heb doorgebracht. Noem eens een paar plekken daar die belangrijk zijn in jouw jeugd. In Korteswaag? Ja. Hoofdzakelijk de plekken waar we als jeugd veel hebben doorgebracht was de ijsbaan. 's Winters gingen we met een hele groep schaatsen. Altijd veel plezier gehad. Welke ijsbaan was dat? Dat was in Korteswaag. Aan de Leidswei of Liekwei heet het. Ik weet niet eens hoe die weg nu heet. Ik geloof Liekwei. Summer 2000, daar hoop ik dan heen te gaan. Dat is volgend jaar. We zijn vorig jaar naar huis geweest, en dus dat komt goed uit. Volgend jaar dan waren toch de plannen weer om naar huis toe te gaan. Dus dan hopen we met de hele familie weer naar Friesland te gaan en Summer 2000 mee te maken. Ik weet niet wat Gorredijk in petto heeft voor de emigranten, maar ik ben zeker van plan om daar naartoe te gaan. Ja.
We hopen ik dat we een gezamenlijke koffietafel moeten organiseren. Dan moeten we naar de takkom staan, naar de bijentakkom staan. Ik zie fijne gastgezinnen van deze mensen. We moeten er ook al een beetje rekening mee houden dat er ook wel eens gewoon tussen zitten. Die gaan weer Fries mee praten, je weet het maar nooit. Dus we zullen ik nou eens een beetje rekening houden met de taal. Nou, ik denk dat dat allemaal wel in calculatie komen zal, want de bereidheid om bij mijn wat te organiseren, dan is natuurlijk de bereidheid in de Griek ook wel groot. Simmer 2000 is een grote reunie voor Friesen die buiten de provincie wij, en dat kan in Nederland wezen of in de rest van de wereld. En wij hopen dat zij in 3 weken in 2000 weer waarom naar Friesland komen om te zien wat Friesland West heeft, maar benamelijk wat Friesland Joorte daar is en hoe het in de toekomst verder met Friesland gaan zal. Iedere 5 jaar is er in Friesland een Friesk Festival. Een grote culturele manifestatie. Deze keer wordt samengewerkt met Simmer 2000. We hebben 3 grote projecten. Een opera op het water en die moet in de Zuidwesthoeken komen. Dan een pilgerproject. Pilger staat voor pelgrim. Zo zorgen wij de mensen die in het jaar 2000 waarom komen. En we hebben een culturele marathon oer de Slachterdiek. Die precies 42 kilometer is en nog een aantal meters. En die begint in Jesterwierm en die rent rond Jesterwierm. Het is een hele oude dik, 11e, 12e eeuws, ingesloten, 42 kilometer en dat is correct de marathon. Het is werkelijk een fantastische dik. Ik werd erop wezen omdat er 15 jaar geleden een prachtige tentoonstelling was in Komershuis in Franeker. En toen dacht ik, er moet meer met te doen wezen dan alleen maar een tentoonstelling. Je moet de mensen naar de dik zelf halen. Nou, daar heb ik 15 jaar met ompank op bak, nou is het Fries Festival. Podium Friesland. Nou, wat is het mooiste podium? Dan een heel lang gerekt podium, helemaal door Friesland heen. En geen tribune, geen statische toestand, nee, de mensen lopen langs dat podium. Want op die dik komt op elke kilometer komt een korps. Friesland is het land van de toneelverenigingen, van de korpsen en van de koren. Nou, wat is mooier dan de korpsen juist aan die dik te zetten? 42 korpsen, elke kilometer. De mensen worden knettergek van de kopermuziek. Dat feest dat moet niet alleen een feest wezen van gasten, van vreemdelingen die even lekker genieten van het feest. Maar het moet ook een feest juist voor de dorpen die erbij betrokken zijn. En Achlem natuurlijk als eerste. Dus daar gaan we binnenkort over praten. Dan vragen we natuurlijk of ze wat met willen helpen. In verband met beveiliging. Bijvoorbeeld afzettingen voor verkeer en beveiliging wat Rode Kruiszaken en EHBO-zaken betreft. Maar we willen hun vooral ook activeren om het feest zoveel mogelijk luster bij te zetten. En dan vragen we ze allemaal om het mooiste wat ze hebben in het dorp, om dat aan de dik of op het dik of in de dik of bij de dik te zetten. Om de mensen zoveel mogelijk te laten genieten die er langskomen van wat ben hier prachtige dorpen, wat ben ze actief in ze. We staan in Bethlehem. Er komt ook geen ijs in Simmer 2000. Nee, dat hopen we net. Ja, op het Tjal willen we graag ijs, hè, maar hier in Bethlehem net, want dan is er wat mis. Maar wij staan hier hè, omdat op deze bregen een kunstwerk uitgevoerd worden zal en wat ik in 2000 stal krijg. En dat het alles maar de Alve Sterrendag te krijgen. De bedoeling is eigenlijk dat in het jaar 2000, tijdens het Simmerfestival, dat dan op de brug, of de hele brug eigenlijk veranderd wordt in een Elfstedenmonument. De Elfstedentocht is begonnen in 1909, begin van deze eeuw. Dus in 2000 heb je bijna een eeuw Elfstedentocht. En het is de bedoeling dat de hele brug beplakt wordt met duizenden, in totaal iets van 10.000 tegeltjes met portretten van mensen die in de afgelopen 100 jaar ooit de Elfstedentocht hebben uitgereden. Je ziet dus van dichtbij zie je, tegeltjes van 10 bij 10. En van grotere afstand vloeien al die kleine portretjes samen tot een nieuw beeld. Je krijgt dan een rij schaatsers te zien die achter elkaar aanrijden. En die elkaar uit de wind houden, zoals je dat tijdens de Elfstedentocht en de schaatstochten ziet. Dat wordt in de computer gemaakt. Het is een
een techniek met licht en donker, waardoor je zeg maar daardoor de tegels, de figuren tevoorschijn komen uit de licht-donker verhouding. Waarom doe je dit al, hè? Ja, het is een initiatief geweest. Er zijn een heel soort initiatieven in 2000. Hoe doe je dat millennium? Wat wil je? Hoe wil je dat vieren? En dit initiatief is samen opgekomen bij een tal mensen. Breng Friesland is in de picture, om het samen te zeggen. En doch daar wat mee. En doch dan wat mee die provincie, met al die mensen die hier een band mee hebben en breng die bij elkaar. En het is een project wat verschrikkelijk aanspreekt. Een heel soort mensen spreken het aan als je vertellen wat je moet doen binnen. Men zocht onmiddellijk in wat het mooie daarvan is en wat je direct algemeen doen kennen. Dus aan de buitenkant moeten ze, er komt allemaal nieuw beton en zo komt erop. Ja. De voegen en zo moeten ze opnieuw doen. Nee, het is geweldig. Ik mag dolgraag teruggaan naar Friesland. Ik vind het altijd heerlijk om thuis te zijn. Ik heb nog steeds heimwee. En dan zie je de Peter Karskarel op het dik erin, op de Slachterdik. De Slachterdik, ja. De Slachtermarathon, dat zou een geweldig verhaal worden in Simmer 2000. Simmer 2000, daar zitten wij als Friesen van tevoren en zeggen, nou ja, dat wel wat wordt. Wordt dat wel wat. Ja. Ja. En waarom was dat goed? Dat weet ik niet. Ja, misschien toch door al die mensen die kwamen. Er kwamen een soort mensen. Wist je hoeveel er was, hè? Nee. 2000. Nou, precies goed. Net meer. Net meer. Nee. Dus ja, dan moet het wat oorzaak. Ja. Maar het liep erop. Of wie er een heel soort mensen. Een heel soort mensen uit het boeteland mee. Ja. Het wordt misschien meer een gevoel, hè? Ja. Dat je hier al je mijlkoord dat nog dwangkennis doen. Maar daar hadden dus maar 2000 mensen mee. Ja, maar 2000 mensen. Ja. Wat wel, we hadden dus ook van die plakken best met tarrieringsgeerkomsten. Daar kwamen ook net zo'n soort mensen. We hebben wel eens in het Zeelwesten, nou daar weer net een mens. En daar houden we dus ook met het filmen. Nee. Dus, maar ja, als je hier nog zo'n reportage van 12 minuten door mij te kennen, dan mag het toch wel goed zijn. Dan mag het fantastisch zijn, ja. Nou, we zullen na een week weer, dan geven we in op rijd over de strontrace wereldwijdig. Maar daar praten we na een week over in het programma Gewest Friesland. Dan dus, dag.